me. Help me. Nigga. Damn! Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Maar ja, welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zeker om te liken en subscriben. Zet aan de notifications en nog video's. Zie wat ik denk in de comments. Maar ik nog iets denken. Luister zo. Maar ik hoor mijn paradigman. Wat is je naam? Ik ga nog zoeken mijn naam. Ja, follow op TikTok. En op Instagram. Ga follow. Ja. Je moet vergeten. Like je video. Like. Maar ik hoor paradigman. Kijk, ja, wat er tell is all about this one kan het aan weten. Back in the days was fake, man. Mad story. Waarom? Ik ging net een warning. Kijk bro, ik geef net een warning voor het tijd. Van als ik jou gaan violate. Nou in die song. En die muziekvideo. Net een warning. Maar ik ben net zeggen. Hij foot is crazy. You 36! Hij foot is crazy. Zet een blauw kipje. Blauw top. Die wat trekt zo'n broek of iets aan die. En een paar rode tikjes. Ik heb maar een paar blauw tikjes aangetrokken. Over zijn oude tikjes wat ze. Maar ik zie die man blijft niet hoed. Zo ik kan niet nog bij je. You a sweet nigga. Praat die. Maar hoeveel jaar oud is die man? Die man een ank. You 36! 20 minutes later. Maar praat die man. Ik wil niet flow. Come on, yeah. Come and tell you about this one kanalam do they were hundreds, but this one took the kite they mangas. Some just masticate unique for the numbers. No wonder they rolling to the beat is a scandal. Yes, I walked in, got like 4 drinks by the car. Did you really think I'm gonna pay so much by the bar? Feeling like a nut, I'm on the floor going hard. Doing way too much, she took note from the start. Skill I gave to leak cause I'm busy acting weak. Came back but she was deep in the crowd now. Head to chase, couldn't leave. Knocked my legs against her feet. She said if this is how we meet, that's alright. Ow! Even though she got sore, I still took her out the door. All the man I wanna maul, I knock your lights out. Everybody wanna lol, even her friends. But she drugged them trucks, she's with me till the end of the night. Leave us, we alright, come on. We just want a Big Mac meal with a Waarom? Sprite. So we made it. Die man praat van gisteravond weer niet. Praat van iemand wat in die zolen moet het. Van een Big Mac in een Sprite gaat koop. Why we about to eat it? Die zoom is roepen, maar je stoot die zoom is terug. Die mannen willen ook afvat. Maar je gaat die mannen kijken zo papa. Zo is het cheese. Maar ja. So die song ga je altijd zo gaan nou. Wat wil je praten man? So point somewhere when they look, we take flight to a hotel. They can't come there, security's tight. No, they won't tell the staff down there, they look alright. Tomorrow morning we just come with smiles. Echo like book the cab, yes you know my style. It's only right, she took my hand and said, you know what? I had a good night. Anyway, 10 bells, left the room with no. Oké, Nova hotel toch afvat, oké. Maar ik denk nog steeds die mensen wat daar werkelijk ook mooi zo. Smell so the people don't scale. We're not so dumb. Here's your Uber, oh well. See you soon, don't not dwell. She's still. Hulle kom uit die kamer uit met niks rykie. Zodat hulle nie kan suspicious word hier.
Toen stuur je wel weg meneer Uber. Vrouw, kijk je vrouw. Of moet ik zeggen dame. We nou samen omgewisseld. Zij gaan nooit weer van hem horen. Nooit weer niet. Hij is een one night zijn. Als je iets gehoord one night. Hij is een one night. Ze gaan nooit weer van hem horen. Als je een Uber gezet hebt, dan gaan ze. Als je hem weer gaan krijgen in die pad of in die club of iets, ja, dan gaan ze nooit weer van hem horen. Zo heb ik net warnings voor al die mooie dames. Jullie moet net uitkijken. 5 mannen, ja. Ja. Trapped and fell as both om. Came home, check my phone, man is angry. They didn't know, but they don't understand me. Keep me out the planet, we both them with brandy. Get my car's numbers, cause we both come in handy. Come on. Hij was die aan voor ik die song gemaakt had bij die club. Of bij die solo, het zei. Bij die solo, bij die club. Toen experience hij nou hij. Toen heeft die son gemaakt. Hij heeft die son gemaakt. Hij heeft die son gemaakt. Die man heeft nou een hele story verteld. Wat gisteren gebeurd. En uit zijn mond het. Met een crazy foot. Maar ja, ik nog bij je niet. Save wat jullie denken in de comments. Maak zeker om te liken en subscriben. Zet alle notifications. En ik zie jullie weer. Help me,